Het besluit om op te stappen wie dreig van de wethouder. Omdat het afgeven van je portefeuille op dit vlak ook betekent dat ik mijn andere portefeuilles ook beëindig. En in mijn afweging was dat wel een ding. Want zoals je weet heb ik jeugdzorg in mijn portefeuille, gezondheid, maar ook duurzaamheid. En daar had ik grote ambities op. En daar heb ik me met hart en ziel voor ingezet. Dus de portefeuilles teruggeven betekent ook dat stuk loslaten. Ik al vindt ze dat ze neer het verkeer dien had. Doch stapt ze op. Omdat ik vind dat als iets dermate anders loopt dan dat je gedacht had en er zo'n enorm bedrag mee gemoeid is, dan heb je wat uit te leggen aan je burgers. En ik vind dat ik daarin meer uitleg als ik zeg, mensen, ik neem mijn politieke bestuurlijke verantwoordelijkheid. Ik stap op, dan dat ik zeg van nou, ik blijf nog zitten en misschien met steun van de coalitie wel. Maar dat vind ik te mager. Het kost de gemeente op zijn minst 3,74 miljoen euro. Als zelfverdienende van de gemeente hier komt er nou net meer van. Ik vind dat als ik het debat in zou gaan terwijl ik al weet dat ik wegga, de keuze die ik gisteravond gemaakt heb, dan dat vind ik niet fair. Vind ik ook niet integer. Dit is het moment, ik heb mijn besluit genomen en dan vind ik dat ik ook gelijk de stappen moet zetten. Nou, die ben ik aan het zetten zoals je ziet. Krans is botskrokken van het vernietigende rapport van de Rie van Arbitrage van de Bouw. De uitkomst van de Raad van Arbitrage heeft er enorm ingehakt. Dit had ik niet verwacht. Nee. En dat wie voor jou eens wordt daar ook duidelijk van oké, dit kan ik net meer politiek dragen. Dat zeg je helemaal goed, ja.